Tapos dapat nang naglalakad. Nagpapatigas siya. Monumental dingen gezien, maar echt ook pakkersling geloof dat er in wonen. Nou, toen zijn we naar huis gegaan en ik wilde ik eigenlijk de laatste dag in de namiddag dan naar de Sagrada Familia. Magpapapalit ba kayo? Ze wilden er niet naar binnen. Ilang kayo sa bank na lang tayo? Nou, ik ga dan niet op de eerste dag naar de Sagrada Familia. Maar je moet juist naar binnen. Ik heb al een deal. Ja, als je graag naar binnen is het mooiste. Doe je Kaso baka sarado na yung linggo kasi. thuis, kijk je naar de mooie architectuur binnen. Open pa. Vast leuk. Meron din naman weet je het is. Naghahanap pa ako ng parkas eh. Ja, en ik denk dat Marami yan dyan. Oh, Kuya Leo. Oh, sulok mo yun ah. Hindi ka lalabang. Nakapagpalit eh. Sino ba dalang Xerox copy ng passport? Wala ako. Wala, makakapagpalit. Hindi, pwede government ID. Meron ka? Meron ako. Ilisit siya ako. Dun sa kaisa bang, ayun. Unan. Eh, Ria. O kaya dito. Mababa dyan. Mababa ba dyan? Dito kailangan passport dito.